Je moet gewoon rustig blijven, serieus. Oké, ik moet morgen, ga ik samen met jullie in mijn tuin zoeken naar een motherfucking brief. Fuck. Vandaag ga ik gewoon de brief openen. De hacker is niet geweest en het boeit me geen flikker meer wat hij denkt of doet. Misschien is het wel een kind van 12 jaar oud. En laten we het gewoon openmaken, fuck it. En we gaan het gewoon lezen, toch? Zonder hem, inderdaad. Zonder hem, fuck hem. Oké, ja, laten we het gewoon doen, fuck it. Oh, fuck zo. Oh. Wat heeft Sinterklaas gegeven? Ja, wat heeft Sinterklaas geschonken? Oké, zou ik... Oké. Oh, dit is spannend, jongen. Want straks is het iets dat hij me wil doodmaken of zo. Je weet maar nooit, hè? Je weet maar nooit. Oké. Ik heb vannacht weer niet geslapen, trouwens, mensen. Dat komt omdat ik stress. Ik wou dat briefje openmaken. Maar ik kon het niet doen. Want ja, dat mag niet of zo, toch? Nee. Oké, we gaan gewoon beginnen. Fuck it. Er is nog een code met een brief. Die je op internet moet invullen. Oké, er is nog een code. En die moeten we op internet invullen. Maar what the fuck. Oké, ik ga het even goed zeggen. Ik ben gestrest. Het is fucking raar. Ik ben deze brief aan het lezen. En ja, ik kan gewoon niet meer lezen door al die fucking stress. Serieus. Ik zal het wel even gewoon een beetje uitleggen. Er is gewoon een brief met een code. En die moet ik invullen op internet. En dan zie je de locatie waar ik moet komen. En waar dus die gozer... Ja, ik weet niet wat hij wil doen of dat hij zegt trolling of iets anders. Ik weet het niet. Maar we gaan verder met even het lezen van de brief. Zo niet komen de grote gevolgen in de tuin. Morgen een brief onder een bloempot. Groetjes, puntje. Dus, ik zal het even snel uitleggen wat het is. Er is dus een brief in mijn tuin nu. Of morgen staat erop. En die moet ik pakken en daar staat een code op. En daar staat de locatie op waar ik moet komen en kijken wat er gaat gebeuren. Ik ga sowieso vrienden meenemen, want ik ga niet alleen daarheen. Ik vind het super eng. Ik weet niet wat er gaat gebeuren. Toch, Stefan? Ja, precies. Ja, en hoe moeten we dit... Oh, dat is eng. Ik moet echt rustig blijven. Ik moet gewoon echt rustig blijven. Kom op. Ik moet gewoon rustig blijven. Serieus. Oké, ik moet morgen... Ga ik samen met jullie in mijn tuin zoeken naar een motherfucking brief. En we gaan gewoon kijken wat er is. Jullie hebben gezien wat er op het papiertje staat. Stefan, vertel even jouw verhaal. En dan, wat is er bij jou gebeurd? Mij is gebeurd. Nou, ik heb een code gekregen, staat 05 op. Bren heeft ook een code gekregen, staat 03 op. En we moeten die gewoon zien te kraken binnen 24 uur. What the fuck? Ja, weet je, we moeten gewoon samenwerken en moeten kijken hoe we dit gaan doen. Ik ben helemaal gestrest. En ik heb me echt nachten gevoeld dat ik gewoon echt niet kon slapen. En het is nog niet eens, als jullie niet geloven dat er iets op staat hier staat wat op. Het is gewoon zwaar verkrekt en het is gewoon... Die gozer kan nog niet eens schrijven trouwens, dus ik ga zeggen. Maar mensen, als jullie mij willen steunen en helpen, doe dan een likeje omhoog. Laat gewoon de 40 duimpjes omhoog halen. Abonneren. Als jullie willen dat ik gesteund moet worden. En mensen, dan zeg ik maar één ding. En dat is, ik zie jullie weer morgen met een nieuwe update. En jullie kunnen altijd mijn social media volgen. Dat is hieronder. En dan kunnen jullie gewoon allemaal op de hoogte blijven. Van mijn leven met de bedreiger. En dan zie ik jullie weer. Later!